De broeren Boonstra maken een zoene volkoren waljekoek, omdat er heel tijd meer vraag komt naar zoen eten. Geen geheim recept, maar vakmanskip, zeggen ze. Het lijkt haast wel een bruine balen. Ja, het lijkt het hard vol op. Hè? Nou, dat is onze nieuwe volkoren oliebal die we gaan maken. En ik ben nooit van binnen hoe het er is. Hij moet toch ook luchtig werden, dan krijg ik een gewone oliebal. En hij ziet er hartstikke mooi uit. Dit is een volkoren oliebal en dit is in die zin een uniek product omdat we de simmeldeeltjes aan toevoegen, wat eigenlijk net gewoon is bij de oliebal. En daarbij moeten we dus heel belangrijk is dat het beslag heel goed uitdraaid is. En met de beste grondstoffen. Volle zoener, maar het maakt een goed smaakje vanzelfs. Ja, lekker. Ja, ik vind het wel lekker. Ja? Ja. Wat verwacht je ze ervan? In totaliteit zitten we toch wel echt wel weer enige 10.000 oliebalmaatje. En het aandeel van de volkoren oliebal, ik denk dat het behoorlijk is daarvan. Dus dit hier volkoren oliebal? Zeker de helft, denk ik. De helft? Ja, de helft. De bern vind ik de oren lekkerder. Ja? Ja, dat denk ik. Hoe zou dat kennen dan? Ik denk voor de smaak en de kleur, denk ik. Wat zou de concurrentie ervan? Klein beetje droog aan de binnenkant. Wat aan de droge kant? Ja, Een kwestie van smaak misschien natuurlijk, maar... misschien wel, maar ik vind hem een beetje te droog. Ja? Ja. Niet verkeerd. Nee, De gezonde oliebal. ja. Inderdaad. Niet verkeerd, best wel eens een keer te proberen ook voor onszelf. Ja? Ja. De waljekoeken binnen van Joert Outekeep. Voor eerst in Friesland, alleen nog bij Boonstra in Akkrum, op de Kniepen en op het Jereveen.